Welkom. 17 maart wordt een belangrijke datum voor de Nederlandse politiek. Zeker nu in deze rare tijden van corona, lockdowns en wel of geen avondklokken. We gaan dan namelijk allemaal stemmen voor een nieuwe, hopelijk verfrissende Tweede Kamer. Bij het bekijken van de lijsten van verschillende partijen viel mij tussen alle kandidaten haar naam op. Niet alleen als het jongste kandidaat-Kamerlid, maar ze staat als vrouw ook op de hoogste plek hier in Limburg van het CDA. Ze is namelijk pas 27 en ze komt uit Gulpen-Wittem. Ze is van beroep advocaat op het familiekantoor in Gulpen en Simpelveld en in het kader van de komende verkiezingen ontmoet ik deze week in mijn programma kandidaat Tweede Kamerlid Marieke Nas. Dag Marieke. Hi. God, ja of nee? Ja. Ik ben opgegroeid met katholieke geloof en naar de kerk gaan op zondag. En dat is er toch altijd in blijven zitten en nog steeds, ja. Ik heb een paar tegenstellingen voor je. Ja. Wopke Hoekstra of Peter Omtzigt? Nou, Wopke Hoekstra. Waarom? Alleen omdat hij lijsttrekker is? Nou nee, omdat ook al toen die hele discussie is geweest rondom die lijsttrekkingsverkiezing van het CDA... Toen zei ik ook al in de lokale fractie in Gulpen-Wittem, het zou toch ook wel heel mooi zijn als Wopke Hoekstra zich verkiesbaar zou stellen. En dat was toen nog niet het geval. Nee, dus toen hij dat uiteindelijk wel deed, was ik daar heel blij mee. De komende 10 jaar advocaat nog of Kamerlid? Nou, ik heb altijd gezegd, het Kamerlidmaatschap is echt een droom voor mij. Iets wat ik heel graag wil gaan doen. Ik vind, advocaat zijn is natuurlijk ook een supermooi beroep. Dus het is heel lastig ook om te zeggen, ik moet echt kiezen. Maar daarom heb ik altijd gezegd, laat mij dan advocaat zijn als hoofdberoep. En daarnaast zou ik het gewoon heel mooi vinden als ik daar ook nog een aantal jaren in Den Haag de regio zou kunnen gaan vertegenwoordigen. En nu komt de moeilijkste vraag van ze allemaal. Het CDA. Dat is gefuseerd, hè. 3 partijen. Ik ben benieuwd of jij de geschiedenis nog een beetje kent. Het waren inderdaad 3 partijen, de ARP, de KVP en de CAU. En uiteindelijk is daar het CDA uit ontstaan. Worden jullie daar op getraind? Nou, dat niet, maar... Mediatraining? Ik heb op zich altijd wel interesse in hoe dingen zijn ontstaan. En ook in de achtergrond van mijn eigen partij natuurlijk. Dus dat krijg je dan wel mee. We hebben foto's. Het programma is altijd eigenlijk een programma met foto's. En je hebt zelfs een hele leuke jeugdfoto. Wat wilde je worden? Danseres of zo? Daar lijkt het wel op. Ik was hier Want hier ben je aan het dansen. Ja, dat klopt. En dat doe ik ook al van jongs af aan. Dus toen ik zo oud was, toen zat ik ook al op ballet. En dat doe ik nog steeds. Dus ik doe nog steeds aan klassiek ballet. Vanaf mijn 3e. En dat zie je inderdaad op de jeugdfoto ook wel een beetje terugkomen. Toen je een meisje was, wist je al ongeveer wat je wilde worden? Ja, toen ik al in groep 7, 8 zat, zei ik altijd, ik wil advocaat worden. Dat ben ik ook uiteindelijk geworden. Ja, want ik heb het ook gezegd in het intro, een familiebedrijf. Ja, dat klopt inderdaad. Samen met mijn vader en mijn 2 broers, Willem en Pieter. En Pieter die is onlangs pas beëdigd in het najaar. Dus we zijn compleet van nu, ja. Maar je wist toen al advocaat? Ja, dat wist ik. Maar hoe is dan zo'n jonge dame op het idee gekomen om eerst raadslid, hè? Want je bent ook raadslid. Ja, nou dat is eigenlijk zo gegaan. Ik studeerde rechten in Maastricht. En vaak als je rechten studeert heb je ook wel interesse in politiek. Ja. Zo kwam ik bij de jongere partij van het CDA uit, het CDJA. En vervolgens werd ik ook gevraagd van kom ook eens meelopen met die lokale afdeling. En ik ging daar naartoe en dan ken je natuurlijk mensen uit het dorp. Dus dan denk je, ik kan niet maken om maar 1 keer aan te schuiven. Dan ga je nog een keer en nog een keer zoals dat gaat. En vervolgens mocht ik aanschuiven ook namens het CDA in zo'n commissievergadering. En het ging toevallig over de speelplaats in IJs van de basisschool waar ik zelf op had gezeten. En ik vond het zo leuk dat ik daar als jongere over mee kon praten. En dat ook mensen mij daarover aanspraken van we hebben dat idee nog en dat idee nog. En dat ik dat dan ook kon gaan inbrengen. En toen ben ik ook op de kandidatenlijst gaan staan. En toen haalde ik meer stemmen dan de lijsttrekker. En toen was ik 21 toen ik lijsttrekker werd. En de eerste campagne was ik dus 20. Ja. Heeft dat al resultaten opgeleverd in Gulpen-Wittem East?
Ja, nou wat je wel zag op dat moment is dat mensen het wel superleuk vonden. Want ja, toch is die dorpspolitiek, er zijn toch nog veelal wat oudere, grijze mannen. Dankjewel. En daarin zag je wel dat mensen toen toch overtuigend kozen voor nieuw elan, een jonge vrouw. Dus ja, dat zag je wel heel duidelijk. En ja, wat ik daar wel heel leuk in vond, is dat je ook zeg maar in die raadzaal wel zag, doordat ik ook dat aantal stemmen had gehaald, dat die stem wel ook serieus werd meegenomen. En dat zeg maar in combinatie met die wat oudere mannen leverde eigenlijk uiteindelijk een hele leuke combinatie. Waarom zeg je dan niet oudere vrouwen erbij? Nou, omdat zitten er geen oudere dames in zo'n gemeenteraad? Nou, bijna niet. Het zijn er toch echt nog steeds overwegend veel mannen. Grijze mannen? Ja, overwegend wel. Soms kalend ook nog. Ja. En dat doet niks over aan de kwaliteit, maar het is wel leuk om dat contrast te zien. Ja. En er zijn ook inderdaad wat oudere dames. Je moet je toch een heel vreemd gevoel hebben. Ja, dat was ook best wel even wennen hoor. Ik weet, want ik zat toen nog in mijn studententijd en ik heb wel eens vergaderingen gedacht dat ik dacht, oh jee, wat doe ik hier midden in mijn studententijd? Maar ja, ik vond het werk zo leuk wat ik deed. Ik vond het zo leuk om iets voor die gemeenschap te kunnen betekenen. Dat ik daar eigenlijk mee heel snel ontstaan dat je nu Kamerlid wilt gaan worden? Ja. En ik heb toen eigenlijk al best snel gezegd, al na een paar jaar, Den Haag is toch eigenlijk wel mijn droom. Want ik kom dan zelf uit Schulpen-Witte, een relatief kleine gemeente. En ik zou dat zo graag, dat gebied, veel meer op de kaart willen zetten. Niet per se alleen Schulpen-Witte, maar eigenlijk dat hele Heuvelland. En Parkstad Maastricht zit daar tegenaan. Hè? Dus zeg maar dat hele gebied, dat zou toch wel mooi zijn als we dat in Den Haag toch eens wat meer op de kaart weten te zetten. Want dat is toch vaak toch wel best wel onderbelicht. En dat heb ik ook wel gemerkt in mijn raadswerk. Je hebt nu Martijn van Helvert. Ja, maar die komt uit Sittard-Geleen. Dus je dat had is vroeger toch een stukje... René van der Linden. Ja, René van der Linden. En die maakt nu ook deel uit van mijn aanbevelingscomité. Dus die support. En die is oorspronkelijk van IJs, net zoals ik ook. Ja, dat is van IJs. Die is van IJs, ja. Even terug naar Marieke Privé. Is dat leuk? Vind ik wel leuk van het ballet. Ja. Nee, je bent ook heel muzikaal. Ja, ik vind het heel leuk om in mijn vrije tijd piano te spelen. Dat heb ik ook van jongs af aan gedaan. En wat daar ook super leuk aan is, mijn broer Pieter, die heeft ook het conservatorium gedaan, zang. En die had er ook als bijvak piano. Dus ja, dat is wel super leuk als je ook samen met je familie Dus met Kerstmis is het altijd heel gezellig bij je? Dan is het heel gezellig bij ons. Ja, zeker. Of doe je ook nog aan Sinterklaas? Dat doen we ook nog aan, maar dan spelen we meestal iets minder piano. Het conservatorium heb je gedaan? Nee, ik niet, mijn broer wel. En jij hebt gewoon privélessen piano? Ik heb privélessen gehad, ja. En dat is gewoon vooral voor de hobby, omdat ik het heel leuk vind. Ja. En toen is Marieke gaan studeren. Ja. We hebben het allemaal een beetje doorgelopen, maar we laten eerst even die foto's zien. Ja. In de toga. Ja. Met het befje. Ja, dit is bij het gerechtshof in Den Bosch. En, Wat doe je van zaken? Nou, ik zit vooral zelf in het privaatrecht. Dat is eigenlijk alles tussen burgers onderling. En ik doe vooral heel veel arbeidsrecht en huurrecht. Maar de mannen die hebben een iets andere specialisatie. Die doen ook veel echtscheidingen en fiscale advocatuur. Dus ja, zo hebben we samen eigenlijk een mooie combi. Maar Jij bent meer de meester Visser. Ja, ik doe heel veel arbeids- en huurrecht. Ja. En dat komt ook wel overeen met de thema's die ik ook in de raad heel interessant vind. Bijvoorbeeld met de arbeidsmarkt voor jongeren en nu die woningmarkt, die problemen die daar spelen. Dus op zich maar stel je nou eens voor, je staat nu 30 hè? Ja. Ik ga ervan uit dat diezelfde groep... Ik ben overigens geen CDA-aanhanger, sorry, neem me niet kwalijk. En dat komt eigenlijk ook vanwege het feit dat ik natuurlijk op leeftijd en de KVP gekend heb. En in die tijd, toen moest iedereen gaan stemmen. En mijn ouders stemden natuurlijk, omdat het pastoor dat zei KVP en zo. Dus daar ging je altijd allemaal tegen in. Ja. Heel begrijpelijk. En dat is gebleven. Het is gewoon nog van oudsher. Maar stel je nou eens voor, je staat op 30 en ze hebben nu 20. We hebben nu 19 zetels. Ja, in de prognose staan ze op 20. Ja. En ze gaan in diezelfde combinatie verder. Goed, of ik dat nou hoop of niet, dat zal wel gebeuren. VVD, PvdA, niet VVD, CDA. En dan komen
20 en dan komen wat ministers en staatssecretarissen. Dan kun je er echt in, hè? Ja, die kans is wel aanwezig. En zeker als we het goed gaan doen. Want ze verwachten toch wel dat het CDA eventueel een mooi resultaat kan gaan neerzetten. Maar dat is altijd afwachten, zeg ik altijd maar. Ja, en dan kan het inderdaad zijn dat ik erin kom. Maar het kan ook nog zijn dat ik op voorkeurstemmen erin kom. Ja, maar dan moet je er heel veel hebben. En dat zijn er heel veel. Ik kan van René van der Linden toen herinneren, 40 jaar geleden of zo, weet ik veel ongeveer. Ik weet het al niet meer. Het is lang geleden inderdaad. Ja, heel lang geleden, tot hij op voorkeurstemmen erin gekomen is. Ja, René en daarna ook Camille Eurlings. Dat is ook nog iemand zeg maar, die echt uit de regio kwam. Ja. En Camille is inderdaad de laatste die dat nog heeft gered. Dat zijn er ontzettend veel. Maar ja, dus niet onmogelijk is maar gebleken in het verleden. Wat denk je nou zo? Is dat niet spannend? Jawel, dat is heel spannend. Kun je nog concentreren op je werk hier in de toga? Ja, dat lukt ook wel. Ik moet zeggen, ik combineer het natuurlijk al langer hè, als fractievoorzitter en zeg maar, mijn werk als advocaat. Maar het is zeker af en toe een uitdaging. Maar ik zeg altijd maar zo, als je veel plezier in iets hebt, dan speelt tijd toch minder een rol. De mensen uit te dagen dus, in de gemeenteraad. Dit is een foto die is gemaakt tijdens de presentatie van het nieuwe coalitieakkoord in Gulpenwet. En toen presenteerde ik inderdaad Vertel me even, wie zit daarin? Ja, dat zijn bijna allemaal lokale partijen. Je ziet de laatste jaren daar wel echt een ontwikkeling in. Dat de landelijke partijen eigenlijk wel verdwijnen uit die gemeenteraden. Het CDA, moet ik zeggen, blijft wel nog goed behouden. Maar in Limburg inderdaad. Maar die overige partijen zie je dat die toch allemaal opgaan in lokale partijen. Dus dit is inderdaad een coalitie met lokale partijen. Ja. Ja, dat is eigenlijk ook vrij logisch. Hè. Die staan wat dichter, die staan dichter bij de mensen. Ja, en dat is natuurlijk wel het gaat meestal ook om een stoep en een lantaarnpaal en een uitrit. En je ziet tenminste wat een bewoner van een gemeente vraagt aan iemand. Ja, en wat natuurlijk ook wel meespeelt is dat zo'n lokale partij toch net iets makkelijker te realiseren is. Die zitten ook net aan wat minder regeltjes vast. Ook als je kijkt, nu komen straks weer de verkiezingen eraan voor de gemeenteraad. Ja. En dan zie je toch wel als landelijke partij dat je dan toch wel best aan wat voorwaarden moet voldoen. En daar heb je als lokale partij geen last van. Je bent fractievoorzitter. Hoe groot is je? We hebben nu 4 raadsleden en 1 wethouder. Op hoeveel raadsleden? 15 in totaal. Oh, dat hebben jullie wel, hè? Ja, dat is best prima. Ja. Heb je wel wat te vertellen, hè? Dan hebben we wel wat te vertellen. Dus die mensen die merken dat wel een klein beetje daar. In die gemeente Wittem. Ik denk dat ik ben dus sinds 2014 fractievoorzitter inderdaad. Het is alweer 7 jaar inmiddels. Dus ik denk dat daar wel wat mensen die de lokale politiek een beetje volgen, die hebben mij inderdaad wel voorbij zien. Wat gaat Marieke Nas nu doen als dat gebeurt, 20 zetels, nummer 30, de staatssecretarissen, ministers en ze komt erin? Ga je dan stoppen met de gemeentepolitiek? Ja, dat moet zelfs. Het zijn onverenigbare functies, dus ik mag dan niet meer in de gemeenteraad blijven. Dat is ook eigenlijk wel logisch. Maar vervolgens is wel mijn doel om dan wel echt in contact te blijven met die regio. Want dat is ook net een van de redenen waarom ik naar Den Haag wil. Dus ik heb me voorgenomen om hier wel te blijven wonen. En vooral ook die verbinding in Den Haag. Ja, en dan vooral verbinding te leggen met die lokale bestuurders hier. Ja, dat vind ik het allerbelangrijkste. Ja, dus je wilt gewoon Heuvelland promoten? Ja. Heuvelland, Parkstad, Maastricht, ja, eigenlijk gewoon het hele gebied Zuid-Limburg. Ik heb er toevallig een vriend van mij, die heeft daar een restaurant en die ergert zich helemaal dood aan de motorrijders. Ja, dat is inderdaad een van de grootste ergernissen. Terwijl hij er ook van moet eten. Ja. Vindt u het verschrikkelijk? Nou ja, je merkt wel de laatste jaren dat we echt enorme toeloop hebben van recreanten, dus toeristisch verkeer. En dat is echt enorm. Het zijn trouwens niet alleen motorrijders, maar ook wielrenners. Ja, en je hebt er altijd natuurlijk bij, er zijn heel veel mensen die zich heel goed gedragen. Dat is eigenlijk de grootste groep. Ja. Maar je hebt ook altijd een groep die toch net zich iets minder gedragen. Maar het is enorm druk daar. Ja, dus op sommige dagen is het gewoon echt bijna niet te doen. Daar liggen een paar zaken. Ja. Dan denk ik, potverdorie. Maar het is heel dubbel, want enerzijds zie je wel, kijk ook Gulpen-Wittem, maar trouwens ook in bijna alle gemeentes eromheen, die leven van het toerisme. Dus die willen die inkomsten ook wel graag weer hebben. Dus ja, je wil ze ook niet te veel weer. Hè. Maar ja, te veel is ook niet goed. Dus, ja, je zit eigenlijk het is heel moeilijk om die balans daar goed in te vinden, maar dat staat inderdaad wel echt op de politieke agenda. Maar tot nu toe heeft nog niemand het goede antwoord gevonden. Ik heb hier ook eens een keer aan tafel gezeten met Jos Som. Jos Som is eigenlijk een beetje de initiator
van dat prachtige, dat meen ik oprecht, dat prachtige Gulpen wat het geworden is met dat water en dat plein en zo. Hè. Ja, dat klopt. Jos Som is daar inderdaad ook een van de grondleggers van. Jos Som die zit trouwens ook in mijn aanbevelingscomité. En daarna is het inderdaad steeds verder opgepakt. En ja, er is wel veel geld ook in gestoken om die kern toch mooi op te knappen. En dan krijg je toeristen. En dan krijg je ook toerisme. Overigens is trouwens ook een hele campagne gevoerd, ook voor dat Heuvelland, hoe mooi het daar is. Ja. Dat 5-sterrenlandschap en het is ook prachtig. Ja, absoluut. Maar dan krijg je automatisch ook dat mensen het met eigen ogen willen zien. En ik denk als je er eenmaal een weekendje geweest bent, dat je ook wel weer heel graag terugkomt. Ja, ik durf te beweren, ja, restaurants, hotels niet, maar... Of hotels, restaurants wel, maar zoals hotels en zo, die hebben in deze zomer niet zoveel schade gehad van corona, want er waren heel veel toeristen. Nee, dat klopt inderdaad. En ik heb toen ook best wel met wat lokale ondernemers gesproken. En ik ben zelf ook met regelmaat even op het terras gaan zitten om het ook zelf te zien. En ja, dan hoorde je inderdaad van het is zo enorm druk. Het is net alsof het elke dag weekend is, zo druk is het. Ja, dat was natuurlijk wel deze zomer toch uiteindelijk wel heel erg fijn dat ze toch alsnog die omzet op die manier gecompenseerd hebben. Maar dan praat ik dan met je over Gulpen, jij komt uit IJs. Ik kom oorspronkelijk uit IJs, ja. Dus maar één straat. Nou, dit is wel echt een heel mooi dorpje. Absoluut. Hoor. Ja, zeker. Wordt er nog gevoetbald? Daar wordt ook nog gevoetbald. Zwart-wit heette dat. Zwart-wit, ja. Allebei mijn broers hebben daar ook op het eerste gespeeld. Dus, Oh, dan kunnen we deze jongens. Die jongens, ja. En wie is nou de zanger? De zanger, even kijken. De zanger die staat links. Ja, en dit is Jan Willem, dat is de middelste. En ik ben de oudste van de 3. Ja. En vader. Ja, vader en moeder. En die zijn die 4 met pa zijn allemaal in dit vak? Ja, dat klopt inderdaad. Ja, allemaal inmiddels. Dus dat is wel heel erg leuk. Ik heb toen als eerste die keuze gemaakt om in te treden in de familiepraktijk. En ja, vervolgens... in te treden, dat vind ik nou echt zo'n katholiek woord. Ja, echt? Nou, dan komt dat toch nog terug. Dan zie je dat die eerste vraag... Zij is ingetreden. Ja, zo noemen we dat wel in de advocatuur. En ja, daarna is Jan Willem gevolgd en uiteindelijk nu ook Pieter. Ik vind dat wel even leuk, een conservatorium, zang. Ja. Wat doet je broer daarmee? Ja, dat is dus wel. Hij was dus achteraf ook blij dat hij rechten heeft gestudeerd, want hij is precies afgestudeerd in die coronaperiode. Dus nu ligt eigenlijk alles stil qua optredens. Ook, zeg maar, wat heeft hij voor repertoire? Wat bedoel je? Hij is tenor. Oh, hij is klassieke muziek. Ja. Wilt hij bij een gezelschap? Of? Ja, dat kan uiteindelijk, zeg maar, kun je opera, maar je kan ook zeggen van ik ga gewoon een musical repertoire zingen. Je kan uiteindelijk als je klassiek bent opgeleid, kun je natuurlijk eigenlijk bijna alles zingen. Ja. Maar hij vindt zelf ook dat klassieke vindt hij wel heel erg mooi. Maar ja, nu in coronatijd is er qua optredens ligt bijna alles stil. Jammer hè? Heel jammer. Maar ja, misschien komt het beter. Komt nog wel. En dan zien we jou, je kunt nou ook niet op straat hè? Nee. En dat is inderdaad wel een typische CDA-foto dit. Ja, ik vind die appeltjes leuk erbij. Ja. Nee, en dat is dus wel een traditie. We staan jaarlijks als CDA op de Hubertusmarkt in Gulpen. Die ken je waarschijnlijk wel. Ja. En daar staan we elk jaar en dan delen we appels uit. Die komen uit Rijmerstok. En dan willen we ook meteen een beetje de lokale streekproducten promoten. Marieke, ik wens je heel veel succes in het groen. Dank ik vond het ontzettend fijn om jou hier eens een keer in het programma te hebben. Vooral met de komende verkiezingen. Ik ga proberen de komende weken wat meer mensen van andere partijen te krijgen. Maar ik vond het heel leuk om met jou te beginnen. Dank je wel. Hè. Ja, hartstikke bedankt. Dit was het, deze week. Als gast aan tafel Marieke Nas. 17 maart, niet vergeten. Allemaal gaan stemmen. Tot volgende week. Hoi.